ze niet meer droeg. Zelfs dat met Ellen op een wielie, kom met vastelovend geluk. Het zijn bij ons in de familie. Nou, een fantastische 11e jubileum-uitzending gisteren. Gewoon voor gewoon weer met vastelovend gasten. Met de 12e uitzending alweer. En dat doen voor vandaag met de winnaars van het KVL. Cartouche is hier. En heel veel prinsen en prinsessen. Onder andere de prins van Maastricht. De drank die werd vandaag verzorgd door Barry en Marlies van Brasserie Het Voshoes in Banholt. Barry, ja, de prins van Maastricht, hij moet beer gaan drinken uit een plastic beker. Proef ze dat verschil nu echt? Dat proeft ze zeker, want beer uit een glazen is een veel betere belevenis. Maar voor de veiligheid kan je me voorstellen dat ze dat op straat, dat ze daar op een gegeven moment met plastic willen werken. Maar ik zou adviseren om het binnen toch met een glazen te blijven doen, want er zijn toch veel lui die door veel gecharmeerd zijn. Precies, de ultieme smaakbeleving. Marlies, cartouche zie je. Ja, Cartouche is er. ben je heel blij met. Ja, want u bent een enorme fan, hè? Ja, wie ik dat vanmorgen hoorde, hij heeft verzwegen voor me. Wie ik dat vanmorgen hoorde, toen wou ik al komen. Ongelooflijk, dat is volgens mij gewoon een van misschien wel de schoonste dagen van het jaar voor dit. Ja, dat werd zo moeten zijn. Hè. Nog even wachten, want ze zijn er straks. Hier is natuurlijk de bumper. Ja, volgens mij hebben we vandaag een recorddrukte in de studio. En dus hebben we alle hoogheden maar het hoger gezet. Voor beginnen in Gebroek. De prins en prinses van Gebroek hebben misschien wel het schoonst versierde Prinsenhoes. Dat is een verkiezing die Cartouche elk jaar organiseert. Want, prins? Ja, sowieso. Normaal gesproken verzeer ik altijd de hoes. En nu kon ze er niet van afblijven. En wat is het resultaat? Zeer schoon, echt. Ja. Wie ziet het eruit dan? Oh, nee, is goed. Het ziet er echt goed uit. Super. Ja, zeer zeker kijken komen. We weten, kom nog eens kijken. Ik ga dus nu het podium opklimmen. Want ik wil natuurlijk ook praten met de stadsprins en de stadsprinses van Broensum. Gaat dat? Of, een beetje door, dat kan ze. Oh, kijk, dit is ideaal. Je ziet er fantastisch uit. Prinses, hier zit de dramacoach in het dagelijks leven. Dat is wat volgens mij perfect van pas komt als prinses, of niet? Dat komt geweldig van pas. Kijk, dit is een van de chicste rollen die ik nu mag spelen, dus dat is geweldig, ja zeker. En wie bevalt het de prins? Ja, ook heel goed. Met zo'n prinses eigenlijk, wat wil ze nog meer eigenlijk? Hè? Dat kan helemaal niet meer stuk. Ik ben maar niet meer van het podium afvalt nu, hè. De prinses... Kijk, daar ging bijna een cameraman. De prins en de prinses van Wienersroer. Het ging bijna mis, hè, toen je wordt uitgeroepen. Ja, dat scheelde net veel, nee. Want wat gebeurde er precies? Ik moest, denk 4 minuten voor ik de bovenkant de bühne op, moest ik plassen. Ja, en wat deed ze dan? Ja, de moesten en de wc weer op de gang. En dan stinkt de raad van onze oud-prinsen de extra oefenen nog van te vuren. Dus de moesten creatief zijn en dat werd de douche. In de douche geplast. U bent zich ervan bewust dat ze dit nu van gans Limburg heeft geopenbaard. Ja, maar ja, stel eens me gevraagd en ik heb geen antwoord daar. Dus, Dat is geweldig. De prins en de jeugdprins van Tour die zijn er ook. En je hebt een eigen liedje gemaakt, hè? Ja, we hebben zelf niet gemaakt. Toeter Thijs heeft dat gemaakt. Geschreven in ieder geval. En als ze willen we dan wat. Tuurlijk, natuurlijk. Ja, even met de adjudant even erbij, wat dat mag. Adjudant, shit op. En de jeugdprins. En de geit zo aan, dat is hier makkelijk, dat kan ook iedereen meedoen. De geit vanzelf. Hij just naar boven, hij just naar onder. En nog eens hoog naar boven. Hij just naar voren, hij just naar achter. En dan weer terug, is terug naar boven. Hij just naar boven, hij just naar onder. Zo doen we dat tot morgen vroeg. Vandaag is een schone dag, de geitenbok veert feest.
Vandaag is een schone dag, de geitenbok veert feest. Ja, ik voel de hitpotentie. Tot slot, de donderbul Oetremung zijn er ook. En die hesje allebei. Mike. En Ja, Mike de eerste, hè? dat lijkt me ontzettend verwarrend. Wie gaat je ermee om? Nou, ik ben heel groot en hij is niet zo groot. Dus dan werd er geroepen, groete Mike, kleine Mike. Ja. En dat gaat dan helemaal goed. Ja. Mike's en alle andere prinsen en prinsessen, geweldig dat je er zit. Er is nog iemand anders hier. Queen metgenomen. Oh, nog. De Donor Queen. Is je ook Mike? Nee, ik heet geen Mike. Nee, ik ben wel de vrouw van Mike, maar Die naam is? ik ben Iris. Iris, ook geweldig dat je er bent. De prins van Maastricht, die is er ook. En die gaat misschien wel beer drinken uit een plastic beker. Ja, dit gaan we zeker doen, want dat hadden we afgesproken met verschil te proeven. Kijken of ze dat kent. En helemaal het weten, want hij komt uit de horeca. Althans, hij is directeur, is de baas van het Cruisierenhotel in Maastricht. Het is een chic gebouw, chique gasten. Chic en schoen, dat ziet je dus. Maar ja, de prins moet natuurlijk ook op die kist kunnen houden, hè, zelfs in Maastricht. Dus wie vroegen ons af, kent hij dat wel? Maar toen vonden we op YouTube een filmpje van B.O. Toes, waarvan we denken dat er alles netjes moet blijven. Maar dat ziet er dan zo uit. Een Polonaise door de woonkamer. Ik zag glazen beer op de grond liggen, confetti in de keuken. Door de hoofd. Wat was dit? En dit was het Norbasvies. We vieren ook de vastelavond Maastricht vieren, maar ook met de buren natuurlijk, hè, de Norbas. En ja, ik heb gezellige Norbas, dat doet gewoon. Ja, in de hoeskamer gewoon. In de hoeskamer, achter hem, door de gaten naar buiten en door de vuur er naar binnen. En wie poetst die dan 's morgens, die hoeskamer? Ja, vannacht heb ik een poging gewaagd. Maar 's morgens vroeg wordt een tweede poging. Is dat lastig? Ja, Oké. Wie bevelde tot nu toe? Nou, het is geweldig. Wat ze allemaal metmaakt, dat is, maar dat weten de hier collega's en damescollega's zei ook. Fantastisch. En het is moeilijk om dat uit te leggen zonder in clichés te vervallen. Hè? Ja, dat klopt ook. Iedereen mag hetzelfde mee, de prinsen weten wat het is, maar het is moeilijk om dat uit te leggen. Kun je toch een poging wagen? Nou, weet je wat het is? Het instituut Stadsprins van een stappen van een deur heb zien, dat is zo chic. Dat geeft lui een warm gevoel. En dat mag zien, dat is geweldig. Daarmee draagt ze heel veel lui van binnen. Oké, ook een microfoon heeft al wat last van de condensie, van de drukte. Dus ik ga dat met deze doen. Ik zet voor ook neer een glaasbeer, getapt door een echte tapper. En een plastic bekertje met beer. Hè. In Maastricht zien ze er vies van. Maar op het OLS moeten ze het misschien gewoon doen. De vraag is, kind ze het verschil proeven? Geen maar toch ogen toe doen, want anders ziet je natuurlijk wat goed drinkt. Dat snap je. Ja, hey, hou ze dat leeg ook mee doet, hè? Dit is kunststof in een glaas. Nee, dat is ook een glazen rietje. Daar hebben we voor gezegd. Oké, goed zo. Dus, of doet de ogen toe of zet nog de bril af. Ik weet niet precies wat de sterkte is. Even niet kijken, hè. Dit is glaas. Dat is echt, hè? Ja. De ogen toe, hè. Niet kijken, hè. Ik doe nu ruilen. Eerst komt deze. Ja. Oké, niks zeggen. Oké, nu komt de tweede. Dat is de Cola Light. Er zijn niet volgens mij codewoord afgesproken met de tempeliers van Maastricht. Oké, wacht, ik zet ze weer even andersom neer. Ik proef het direct. Het eerste was plastic en het tweede was glaas. En waar zit hem nou dat verschil in? Nou, het zit, ja tuurlijk, beer gedraagt zich in het glaas toch een beetje anders als in het plastic. En Barry heeft denk ik het juiste verhaal afgehouden. Dat huurt natuurlijk eigenlijk in een glas. Maar we weten ook wat het deed op het moment dat ze in een levendige straat vastelavond hebben, spiveer dat hebben in Maastricht. Ja. En dat is als toch hij en daar, ondanks dat het gevoelig ligt bij de lui, gaat er allemaal te doen. Oké, we spreken wel af voor de veiligheid gewoon van onszelf. Dat de rest van de oven doet dat bekertje klep. En ik pak me deze. Wat kijk het meeste naar uit tot slot? Hoe lastigheid? Ja, nog die 3 dagen. Ja, nog de Prinsenquiz! Oh ja, zeker! Ja. Maar eerst, volgens mij de mensen, denk ik, een bumper. Schat ik zo in, toch? Of niet? De Prins van Maastricht, dames en heren! Ja, normaal zeg ik, Ruud Kleine is in de platenkast gedoken om het plaatjes te drienen. Maar vandaag is het toch volgens mij echt vooral zijn kledingkast ingedoken. Ja. Ruud, wat heb ze een fantastisch pak aan. Ja, vind je het kennen? Ik vind het kennen. Ja? Okay. Het is een bedrantje, ja. toch? Wat vind je ervan? Ken het? Ken het? Ja, oké, ik vind het hartstikke leuk. We zijn ik even moeten zeggen. Precies. Maar goed. Hey, wat het over gaan is sport en muziek en sport en vastelovensmuziek. Eerst even de gewone muziek, want er komen ook in Limburg in het verleden prachtige platen uit. Kijk eens bij het jubileum van Wilhelmina 08. Die bestond 65 jaar, dus er zitten voor in. 19?
73, heel goed. Maar dat is echt niet een vastelovensplaat. Het is gewoon met allemaal prachtige liedjes, ook over Limburg in het algemeen. Dan komen we voor toch, ik zoek zelfs zo de tempeliers. Laten we even naar Maastricht gaan. Prachtige plaat. 14 metzingers, bijeengespeeld door het hoesorkest van US MVV. En de plaat heet Noveuren. Dan denk ik toch aan het clublied van Fortuna. Dankjewel. Ik ga hem toch even erbij, want hij steekt bijvoorbeeld op van IJzer tot de Mokerhei en Maastricht is een breed maar lang. Dat soort liedjes, de zaten helemaal niet. Maar vooral natuurlijk aandacht voor MVV. En daar laat ik even Gert van Huren aan dich. Moet even op het midden van de plaat. natuurlijk helemaal goed Ja, eens even loesteren. Eens even loesteren over goed komen. Moet er weer naar vuren. Maar het is wel leuk dat metgezongen werd. Kijk. Echt voetballeedje, net dus. Hij moet er voorzien, denk ik. Even luisteren. Ja. Dit klinkt een beetje wie de Geuzenland, hè? Ja. Kijk. Dat is in Maastricht. Kijk, ja, dat gaat ze. Het ligt dan nog onder versproken. En ook weer een keus als je weer voor zijn. Misschien wie het spul is Tenminste, bij in het tempeleer slit het in als een bom. Ja, ik heb van geklapt zelfs. Wat nu leuk is, dat denkt ze de opbrengst van de plaat, die gaat naar een nieuwe spits. En dan staat hij onder, dat is ganz klein, kan de camera denk ik niet zien. De opbrengst van deze plaat is voor aanschaf van neu. En dan trekt ze het plek, want dan zit er instrumenten. Misschien dat ze daarom in de Jupiler League zit, ik weet het niet. We gaan snel weer, want mensen in Maastricht is weer moesten automatisch ook naar Kerkroo. Dan gaan we naar Peanuts, dat is een band van Joost Smeets. En dan ga ik naar de tweede kant en dan zie je dat er allerlei vastelovensliedjes op Esje Gewoon zich zit, op Esje Midwoog heet dat in Kerkroo en klonen trekken en zo. Maar natuurlijk ook een liedje voor de plaatselijke trots Roda. En toen dat tijd, ja dat is lang geleden, veel u weten dat niet meer, hoort het Roda nog wel eens af en toe Europees voetbal. Loes er even met, kom vriend. Smek is het laatste liedje. Hoop ik dat ik nu wel goed doe, het komt natuurlijk. Spannend hè, zo'n plaat. Even kijken zitten. Jullie verder voor voetbal? Ik kon nog weer een vuur wachten. Ja. Ja, die kennen ze. Mag jij metzingen, neutraal. Sorry. Maar Ruud, de bottomline van dit verhaal is dat deze liedjes het prima zouden doen met vasteloven. Mag ik nog even gaan schouwen naar een singeltje? Echt op het laatste. Dan ik dit ding erop, zetten voor mijn 45. Kijk, dit is leuk. Dan moet ik dit niet houden, dan moet ik deze gaan. Hij steekt een vastelovenliedje op de B-kant. Schokkeld van Frans en Annemarie Teunis. Maar dat wordt gesponsord door meneer Sutherland, de naam kennen voor Doonder bijvoorbeeld. Dat is Stem zijn pap. En dan zag ik betaal dat pleertje met alle liefde, maar wel in het clubleed van mijn volleybalclub op de A-kant komt. Dus kreeg ze ook weer sport en vasteloven op één kant. Dat is zaken doen hè? Nu had ik meteen een goeie, let op, want dat is een single hè. Nou, even kijken of je het goed kunt. Ja, begint met in de kreken, dat is helemaal bij volleybal hè. Och, kijk eens. Hapert nog even zeuken. Even zeuken. Het is een 0-0 dat Henk over me gezet. Het clublied van VC Sutherland. Ruud, bedankt voor deze geweldige bijdrage. Dit liedje houdt voor te goed. Tietvuur. Ruud, tietvuur. Bumpertje. Bumper! En ze zijn bij ons in de studio de winnaars van het KVL. En ze gaan voor ons zingen het allerbeste kindercarnavalslied van 2016. We gaan even terug naar afgelopen zondag. Het was super spannend. Gisteren op het podium. En toen, dat moment, kijk maar even met, door op de televisie. Even kijken wie dat ging. De eerste prijs, echt de winnaar van het KVL 2016. Het kindervastelovensliedje 2016 is het liedje met de naam Futje van de Putje. Ja, wie wordt dat? Dat leuk, heel leuk. Ja, heel leuk. Ja. En hoe vaak heb ze dat al teruggekeken? Nog niet zo vaak. Je hebt een heel leuk liedje gemaakt en het is gebaseerd op een waar gebeurd verhaal. Kan ze heel kort vertellen wat voor een verhaal dat was? Want het liedje heet Het Futje van het Putje. Ja, mijn moeder en Groepie zitten in bad. Een zusje, hè? Ja. En toen worden die klaar met douchen en toen zat mijn Groepie met het futje op het putje en toen begon mijn moeder te zingen. Want toen kon het water niet weglopen. Ja.
En ja, zie je, wie zo gaat klein, zo gaat eenvoudig kan leiden tot een ultieme carnavalshit, mag ik een heel goed applaus voor de Plunskes. Plaatsmaken, hè? De Plunskes. Kom, plaatsmaken. Want alle prinsen moeten weer naar voren komen. En daar hebben ze de tijd voor, want ik heb hier zo'n bumper. Of doen we gelijk de prinsen? Nou, we doen gelijk de prinsen. Kom maar, prinsen. Prinsen, kom maar. Want het duurt nog zeker 1,5 week voor de 3 heilige dag. Maar waar de prinsen echt nog goed kijken is door de Quincenpris. Kom eronder, springen. Kom, bewegen. We doen Ranje Rot, gooi je antwoord links of rechts. Toch ga je het doen. En je kijkt nog iedere dag, neem ik aan, of niet? Gisteren hadden we hier een barman, die heet Willem. En die had verborgen talenten. Luister maar, kijk naar Willem, door. Als mijn oud Limburg alleen, dan gaat niks boven, zo is het er maar één. Dus wel heel verborgen zit het talent hier achter me gemaakt. Goed, maar jij natuurlijk een dikke bout voor het leven hem stond. Wie dacht ging die muts omhoog? 11 keer of meer dan 11 keer? 11 keer of meer dan 11 keer? Kom maar, bewegen. Meer dan 11 of 11? Bewegen. Kom op, prinsen. 11 of 11? Meer dan... Ik zal door blijven staan. Ga ik even bijstaan, anders is de wedstrijd al voorbij. Ja, goed zo. Oké, we gaan tellen. Kom maar, tellen. Als mijn oud Limburg alleen, dan gaat niks 7, 8, 9, 10, 11. Zo is het er maar één. 13. Wat nou 11 en wat nou... Gees je de aanvallen molen? Oh, ja, het zijn helemaal te oversteken. Doe met z'n af. Ja, goed. Volgende vraag. Dus geen moet gaan zitten, want Gees je af. Als prins van Maastricht kreeg je natuurlijk een hele hoop cadeaus. Billige flessen wijn, slechte beerpakketten of van de huistuin- en keukennijverheid. Van die knutselpakketjes. Kijk hier dit bijvoorbeeld.
Ja, schilderie van confetti. Nou, de vraag is, wat heeft Prins Bastiaan met dat schilderie gedaan? En we hebben bewijsmateriaal op video, dus let op. Heette dat schilderie dubbel gevouwen, achtergelaten op de parkeerplaats voor die kroeg? Of heeft het toes netjes aan de moor gehangen? Dit is dubbel gevouwen en dit is toes netjes aan de moor. Kom op, bewegen, bewegen, bewegen. Oké, laat maar zien de bewijs, laat maar zien de bewijs. Kom maar. Oh, daar hing het. Oh, ja. Chic en shoot, hè. Jammer, ga maar met een hoes de bus uitgelopen. Bedankt voor het komen. Wie is volgend jaar? Maar dan zie je geen prins meer. Gisteren een positief einde aan het drama van het LVK-artiest die per ongeluk Maastricht had ingevuld terwijl we ook doenraden kwamen. Of de computer was gecrashed, we weten het niet. En toen hebben we een prijs zitten gekregen van ons, een troostprijs. Die hebben we fluisterend doorgegeven. Maar die man, Pascal Sutherland, was u onder de indruk dat hij het helemaal kwijt was. Wat was ze kwijt? Waarom mocht optreden van ons, namelijk op de boetezitting. Of voor de boetezitting ook alweer is in Venlo. Venlo, boetezitting. Kom maar, bewegen! Bewegen! De weg dan! Oké, de boetezitting Venlo. Laat maar zien, wat had de fout? Yes! Wat zag je? Wat zag je? Yo! Wat zag je? Super! Ja, sorry dat ik naar de boete... boete. In ieder geval, carnaval zaterdag sta ik in Venlo. Ja, daar bedoel ik, in Venlo. Nou, we tellen het toch goed. Kom er maar mee. En een beetje bewegen. Dit moet een beetje uit. Laatste vraag. Oké, er waren gisteren nog een uitzending. Nee, wacht even. Dit is een hele leuke prins. Die komt van Heibloem, een jeugdprins. Kijk, prins David, de eerste of David. En alle prinsen moeten goed kunnen praten, maar hij was een beetje zenuwachtig. En nog een uitzending hebben we een filmpje met hem opgenomen. En hij moest één zin zeggen. Het nieuwe album van De Lange Kwatser. Niet zo moeilijk, hè? Deed je dat in één keer of had hij meer keer nodig? Eén keer, meer keer. En als ze doorgaan stond, had ze gewonnen. Als ze doorgaan stond, had ze gewonnen. Ja, goed zo. Laat maar zien wie dat gaat er van nodig, Prins David. Go. Een nieuwe album van Natra. Nee, De Lange Kwatser. De Lange Kwatser. Nog een keer. 3, 2, 1, ja. De nieuwe album van de Natra. Nee, De Lange Kwatser. 3, 2, 1, ja. De nieuwe album van een lange ratser. Nee, De Lange Kwatser. Kom weer. 3, 2, 1, ja. Nieuwe album van de lange kwatser. Bijna, nog één keer. 3, 2, 1. Een nieuwe album van een lange kwatser. En de Natra, ik wil hem hebben, maar Geert toch ziek roog? Ja! Wow, dat duurde wel lang, hè? Dat duurde wel lang. Geert gewonnen, hoe geit. Ja, muts af, go. De onderscheiding van de lijn en een goed applaus van alle andere prinsen voor de winnaar van vandaag. Wauw. Zen, rust. Doe dus rustig, schreef eens niet zo allemaal. Jong, rustig. Dan kunnen we lekker terug naar Jolien aan de bar. Even luisteren. Proficiat, hè. Te gek, man. High five. Ja, ik voel me wel helemaal rustig weer. En net zoals mijn gast aan de bar, Pascal Hinze, die verzamelt al meer dan 20 jaar alles wat te maken heeft met de kerkgrootje Vastelovensverein. En het resultaat is nu dit boek. Ja, Pascal, dat verzamelen lijkt me een ontzettende rustgevende hobby. Klopt dat? Oh, ik ben nog Jans kalm, dus ja, dat is echt een klasse hobby. Alles wat met fruit te maken had, zich met de kerkgrootje Vastelovensverein, is de moeite weer om te bewaren en te verzamelen. Ja, want wie is dat begonnen, die verzamelwoede? Wie is dat begonnen? Ik kroeg een keer in 97 een orde van Enge. Er stond een jaarzaal erop. En iedereen jonge vragen bij de KVV. En jij goed zagen van is dat of dat jaar. Toen had ik een fantastische idee. Dat ik ze nu alle neu zou verzamelen vanaf 36. En ik mis een jaar. Dan is dat enge jaar. Nou, ik ga nu 500 verschillende van de KVV. En ik wist nog helemaal niet van wat voor jaar de orde is. Nog steeds niet? Nee, nog helemaal niet. Nee. Ik had hem nu bij me, dus wanneer ik hem kan zien en zegt van is dat en dat jaar, dan ja, dat zou echt welkom zien. Dat is hem niet. Dus dit is hij. Dus ik wist nog helemaal niet van wat voor jaar de orde is. Nou goed, wit mag natuurlijk mailen naar redactie@lin.nl. Je hebt van allerlei dingen metgenomen. Bijvoorbeeld dit ontzettend chique boek. Wat is het precies? Ja, dit is echt ontzettend uniek. Dat is een cadeau van ex-prins Jos Belle. Daar ben ik ook enorm stoot op. Dat had ze aangeboden aan de burgemeester van Kerkrade in 1941. En er stond dus alles foto's van die eerste optocht, 37, 38, 39. Dus dat is gewoon een unicum en dat moet bewaard blijven. En dat boek zit ook in mijn boek. Dus het moet bewaard blijven, want zo voelt u dat ook. Het is die verantwoordelijkheid om te zorgen dat dat bewaard blijft. Waarom is het zo belangrijk? Er werden veel te veel dingen voetje geworpen. En als je het voet werpt, is het voor immer, ja, het is niet meer door. En hij ook, er zijn buurtherinneren van vroeger. En ze wisten de namen niet meer van die lui. En dat vind ik gewoon jammer.
En men moet gewoon kunnen zeggen van, oh, dat wordt Frits Jansen, dat wordt de Straßenzanger, of dat wordt de eerste prins. En daarvoor heb ik dat bochtje gemaakt, dat iedereen kan zien, weer de vastelovend in Kerkrade en ook in Limburg, goed dat je maakt. Je hebt ze ook een bewegend beeld van vroeger ontdekt. Laat we even nog kijken en ik kan ze vertellen wat we zien. Ja, dat is de allereerste opzog in Kerkrade 1937. Dat is door Johan Ruiters. Die opnames zijn afkomstig van het Hollandia Theater, dat loopt vroeger in Kerkrade. En dat Jan veel moeite gekost om die beelden over los te zetten op DVD. Maar we hebben ze nu wel bewaard. Het zijn prachtige beelden. Mensen die dit zien, denken ze dan niet, vroeger wordt het toch eigenlijk wel schöner, de carnaval? Niet per se schöner, het wordt anders. Ja, alles ändert zich. Dus, maar als je daar ook ziet, er zijn echt duizenden lui langs de weg en dat is magnifiek. Pascal, het weer tijd voor een museum. Je hebt zoveel spullen. Er is nu al een prachtig boek. Nu moet er een museum in Kerkrade komen. Ja, hier, misschien een nieuw centrumplan. Dus, want er som kijkt, ik denk het wel, en dan moeten we dat regelen. Hint, hint, hè, voor Josom. Het goede nieuws is dat ze sinds 2 weken de archivaris is van de KVV. Dat is geweldig, dat hebben ze in de goede met. Succes met die verzameling, want die gaat gewoon door. Ja. Oh, zeker wisten. Ja, dus, maar nu nog je het hand, een mail heen naar de redactie en laat maar komen. Goed, we gaan weer eens kijken of er nog leuke originele reacties zijn gekomen op onze interactieve quiz. Ja, want het is nu net of ik een selfie stond te maken met de cartouche. Even lachen, maar dat is niet zo. Ik ben op Facebook, hè. Ik ben op Facebook alaaf even te kijken wat de reacties zien op die foto van de dag van gisteren. Dit was de foto van de dag van gisteren, dus eigenlijk van gisteren. Oké, wat zit Beppie tegen Henk of wat zit Henk tegen Beppie? Henk zit tegen Beppie, zit Paul Cartini. Even nog dik, Beppie, maar eerst de bumper. Ja? Leuk, dankjewel. Dit is de tweede. Hoeverkraft. Jo Reinders. Ja. Hoeverkraft. Precies andersom. Of deze. Henk, even testen of mijn microfoon het nog duidt. Doe zeerschet en ik loester. Ja, dit is de leukste, denk ik. Ja, de laatste 3, hè. 3. Oké, gewijd. Je kreeg een fantastische prijs, namelijk... Geen idee. Sleutelhanger. Van Onderweg. Van Onderweg. Ja, maar Bas van der Zwaan komt dat brengen en dit is toch onderweg, dus dat komt goed. Nieuwe reacties kunt gekwiet op deze foto op de Facebookpagina. Wat zit dat jongske tegen dat meisje, of dat meisje tegen het meisje, of de ballon tegen die 2 kinderen. Vul het maar in en ik krijg morgen weer een sleutelhanger. Iets hoger. Ik krijg morgen weer een sleutelhanger. Winnen. Veer hebben de prins in de stroot. De prins in de stroot. En zo kan ik nog wel even doorgaan. Zo hit, deze hitmachine. Alleen ja, vroeger was je met 6 en nu zit je nog met 1, 2, 3, 4. Wat is er allemaal gebeurd met nog? Ja, dat is het vooral van het kleine negertjes, geloof ik. Nee, geen idee. Nee, heel kort even. Vroeger was er een live spelende band. Ja, dat klopt. Toen had je nog instrumenten bij, joh. Ja. Maar wat dat ermee te maken heeft, weet ik gewoon niet. Nee. Verzin noem het ver, man. Net wie de Beatles eigenlijk, hè? Ja, zo'n beetje wel. Maar wie heeft dat liedje wat je dadelijk gaat zingen? Vastelovend maak vriend. Ja, maar ben je ook weer een steeds minder vriend? Ja, maar wel gezellig. Oké, dan is er wel nog een probleem. Dat het einde van dit let's in november heeft gezegd, ik stop ermee. Guus Stijnen, die schreef wel. Die heeft bijvoorbeeld die hitjes geschreven. Die schreef hit no hit. En dat zal er ook blijven doen. Maar niet meer voor. Waar zit dat? Wat? Blijft hij schrijven voor? Ja, ik denk dat nog altijd mogelijk is. Want ik dacht, nu heb je immers nodig de liedjes kunt schrijven in een groep. Ja, ik weet in een Venlo. Je hebt er ook alweer... Venlo liet de wiet weg, maar wie hebben gehuurd? De roddel... Met een P begint dat ook. Paul Cartini. De roddelgeit dat er immers van Mishmash geïnteresseerd is om die vakante functie op te... Kijk je wat over de roddel zeggen? Nou, Tom Doesburg is een van de vuilen... Borg, hè? Borg. Tom Doesburg is een van de vuilen die gesolliciteerd heeft als 5e lid. En we hebben hem dragen afgewezen. Dus er komt geen 5e lid? Ook niet Ronald Klaassen van Mishmash? Nou, toen had hij de roddel meteen van Ronald Klaassen in de box. Goed vraag gewoon. Goed vraag. Absoluut. Ja, dat gaat niet door. Dat gaat gebeuren. Dames en heren, kun je allemaal wat doen erbij komen? Pak je elkaar vast en dan gaan we zingen over... Vastelovend maak vriend. Ja, nog doen erbij. Kom maar, nog doen erbij. Kom maar. Dames en heren, cartouche! Vastelovend is meer dan alleen spas en plezier. Het tuinders de kracht die er zit in de laag. Door een strijd en een bandje
zo komt ons vriendschap tot stand. Eensgezindheid die mag er ons hier samengebracht. Was de lovend maakt fun, brengt ons samen en verbindt. Dit grenzeloos geschenk is ons gegeven. Samen aan die vriendschap leven, samen in die vriendschap leven, door de vaste loven kan wij voor het leven. De vlug, wie wenkt zien wolken terug? Zit de lachende troon, niet dat er grenzen bestonden. Voor haar koos voor ons niet, toen zong we samen een lied. Aanvangs vreemde voor één, en we vervulden het meteen. De lovend maakt fun, brengt ons samen en verbindt. Dit grenzeloos geschenk is ons gegeven. Samen aan die vriendschap leven, samen in die vriendschap leven. Door de vaste loven kan wij voor het leven. Met het lot voor nooit meer zitten, dit hemelse genieten. Vastelovend is veel meer dan een vermaak. Want vrijgeles waren dan zanger, korte lunches waren dan langer. Zo werden ieder jaar opnieuw weer vriend gemaakt. Vastelovend brengt ons samen en verbindt. Dit grenzeloos geschenk is ons gegeven. Samen aan die vriendschap leven, samen in die vriendschap leven. Door de vaste loven kan wij voor het leven. Door de vaste loven kan wij voor het leven, vaste Het klinkt gewoon nog hetzelfde. Cartouche was dat aan het einde van de 12e aflevering alweer van Vastelovend. Dat gaat toch grappen? Ja, het gaat ontzettend snel. Oh, daar komt de prins van Maastricht aangelopen. Oh, ja, kijk, dan krijgen we ze terug. Oh, dat is geen cappuccino, hè? Proost. Proost. Even proeven. Net cappuccino, man. Ja. Het is even winnen, toch? En morgen? Zijoen. Oh. Komen we weer. Proost. Aye! Weer hebben we de prins.